Deel het haar af van oor tot oor en maak aan de achterkant een hoge staart. Hiervoor gebruik ik een elastiekje met twee schuifspeldjes eraan. Schuifspeldje erin, elastiekje erom en weer het schuifspeldje erin. Aan de voorkant deel ik het haar in drie delen. Het middelste gedeelte wil ik gebruiken voor de kuif, dus ik zorg ervoor dat die breed genoeg is. Pak een klein strookje aan de voorkant. Ik spray deze eerst in met poederspray. Ik gebruik hiervoor de poederspray van L'Oréal. Hierdoor kan je het makkelijker tegenkammen. De voorste pluk kam ik een klein beetje tegen. Pak een nieuw strookje haar, voeg ze samen, spuit er poederspray in en kam ze samen tegen. De pluk aan de achterkant die kam ik wat meer tegen. Om het haar weer mooi glad te maken gebruik ik de glansspray van de Goldwell. Er gaat glansspray overheen en dan kam ik het haar weer voorzichtig in model. Om de goede vorm te behouden gebruik ik hier steekspeldjes. Dan pak ik een elastiekje, die vouw je één keer dubbel en aan iedere kant doe ik een steekspeldje. Trek het elastiek omwijd en schuif de steekspeldjes naar binnen toe. Zo zit je kuif vast. Aan de zijkant maak ik een drie strenge opvlecht. Ik pak een driehoekje, verdeel hem in drieën en begin met de bovenste pluk. Eerst gaat de bovenste eronder door, dan gaat de onderste eronder door. Ik pak alleen aan de onderkant stroken haar erbij en ik pak steeds schuine stroken erbij.
vlecht het haar naar het elastiek toe. Ik zet de vlecht vast met een steekspeld. Aan de andere kant maak ik ook een invlecht en begin weer aan de kant van de scheiding. In het overige haar maak ik een 3-strengen vlecht. Je kan ervoor kiezen om aan de onderkant een pluk haar te pakken en die om alles heen te doen, zodat je 1 staart maakt. Door de staart iets uit elkaar te trekken en wat haarlak ertussen te spuiten, maak je hem iets wilder. Bedankt voor het kijken en veel plezier ermee!